Nog even enkele sfeerbeelden hier aan ja, het grenscafé De Oude Statie. Het is bijzonder populair. Ik zag hier bij aansluiting ook met Sint-Niklaas, ervoor Sint-Gilles-Waas, fietssnelweg, dus interessant. Dan terug hier de F411. Zo beste mensen, ik ben dus Nederland binnengekomen. Je ziet dus mijn GPS automatisch terug geactiveerd, omdat ik nu in Nederland ben. Dus ik heb het zo ingesteld, het Belgisch gedeelte wordt het geblokkeerd, omdat de bedoeling is dat de mensen dus hier, die komen voor toerisme of een dag uitstap en zo, er gebruik kunnen van maken. Meer bepaald natuurlijk voor fietsers en voetgangers, deze twee doelgroepen. Momenteel staat mijn functie op vrij, dus zonder routebepaling, dus gewoon vrij bewegen. Vrij bewegen dus ingesteld en dus mijn locatie. Dus ik heb momenteel geen bestemming ingezet. Is ook interessant, gewoon om te zien waar ben je momenteel. Het is een familiale verbinding. Natuurlijk F411 spreek je dan over het woon-werkverkeer in de week. Ook voor de studenten, maar ook toeristisch. Opnieuw die mooie verbinding met Sint-Niklaas, maar ook natuurlijk vanaf het grenspunt en zo dadelijk ook opnieuw het vernieuwde stuk.
Ja, ik zou hem in principe toch kunnen instellen vanaf het klinkspoor zelf. Dan kan je al je route instellen vooraf. Hè. Natuurlijk, als je de grens over bent, kan je het ook. Bijvoorbeeld, het is wel interessant. Vergroten. Hulst stationspring neem ik terug als basis momenteel. Kijk, het is afgeraden, 2 Beaufort. Nu stel ik de route in. Vertrek in westelijke richting op Magnestraat. Sla rechtsaf naar Mechelen ter Neuzenwegel. Verkleinen. Sla linksaf naar Mechelen ter Neuzenwegel. Zo, sla linksaf op Mechelen ter Neuzenwegel. Dus dat is ja, de aansluiting van de oude spoorlijn en de F411 in Vlaanderen. Vertrek in noordwestelijke richting op Mechelen ter Neuzenwegel.
rechtsaf naar de Droge Kreek. Vertrek in noordelijke richting op de Droge Kreek. Sla linksaf naar Assenstraat. Sla rechtsaf naar Assenstraat. Sla linksaf naar Van der Maalstedenweg. Hou rechts aan. Hou links aan. Sla linksaf. Hou rechts aan. Sla rechtsaf naar Stationsplein. Sla linksaf naar Stationsplein. Ja, ik heb ingevoerd Stationsplein, hè, niet Havenfort. Dus Stationsplein weer naar links, maar bon, ik kan dus normaal daar het brugje over Vertrek even in stappen. zuidelijke richting op Havenfort. Nu is een correctie hier al. Vertrek in zuidwestelijke richting op Havenfort. Bon, ik ga de bestemming hier nemen van de deelfietsen. Zo, opnieuw interessant, dus ik ga het nog iets veranderen dat het klinkspoor het startlocatie wordt voor die GPS-functie, want het is interessant voor de deelfiets. Natuurlijk vanaf het bos heb je dan Nederland, hè, maar nog een stuk ervoor dat het precies op deze locatie is. Zo, dat was even leuk deze test nog even te delen. Tot de volgende.